Kom maar naar de stilte. Kom maar thuis. In de diepe rust en vrede in jou. Daar ben ik. En ik fluister je het kompas van je hart. Ik fluister je de herinneringen van waarheid. En ik fluister je hoe mooi je bent, hoe krachtig je bent. En ik fluister je, ontdek je gaves, je talenten. Ontdek je vreugde, een bron zonder reden in jou aanwezig. En deel, want hoe meer je deelt, hoe meer het zich vermenigvuldigt. Hoe meer je deelt, hoe meer het zich vermenigvuldigt. Ik weet dat je me heel vaak niet hoort. Dat je verdwaald bent in je gedachtes, in je meningen, in je overtuigingen. Ik weet dat je me niet hoort. Als je wordt bevangen door al je emoties, angsten, onzekerheden. En toch ben ik er altijd, fluisterend, op de achtergrond, je vertellen wie je bent, wie je werkelijk bent. Want ik ben jou, jouw werkelijke ik, jouw goddelijke ik. En soms hoor je me, terwijl je wandelt in de natuur, je prachtige muziek luistert. Je mediteert. Maar je kunt me ook horen tijdens je diepste pijn. Ik ben misschien ongezien voor je, maar altijd aanwezig. En al kun je me niet verklaren, je weet dat ik er ben. Dus kom thuis, bij mij, bij jou. In de heilige ruimte ontmoet je je zijn. Ik weet dat je zorgen hebt. Dat je pijn hebt, omdat je angstig kunt zijn. En dat zwaam ik je naar huis op. Omdat angst zal verdwijnen door de liefde die je bent. Je zult beseffen dat je eeuwig bent, oneindig, onaantastbaar. Je zult de werkelijkheid zien, achter al jouw creaties, die als dromen afspelen in jouw realiteit. En
En je zult de werkelijkheid zien. Achter de sluiers van ieders creatie hier op aarde. Ieders scheppingen. Want ik wil je zo graag laten voelen, vertellen wie je bent. Oneindig, eeuwig, liefdevol, licht. Jouw scheppingskracht is zo ongelooflijk groot dat je nog geen flauw idee hebt. Jouw liefde kan de hele wereld omvatten. Jouw geloof kan werkelijk de bergen verzetten. Jouw scheppingskracht is waarom jij nu hier bent. Dit is wat ik je zal blijven vertellen. Geduldig. Tot in de eeuwigheid. Dus waarom wachten? Met te accepteren wie je werkelijk bent. Laat mij, de goddelijke ik, opstaan in jou. Door jouw dromen heen. Zodat je beseft dat je mij bent. En altijd bent geweest. Ik blijf het herhalen. Net zo lang totdat je weer thuis komt. En wanneer je weer mij bent, zul je anders zien en anders horen. Je zult door de illusies, de creaties en scheppingen en ideeën van de aarde, van de mens heen kunnen kijken. Door thuis te komen, bereid je de weg voor iedereen om je heen. Om thuis te komen. Welkom thuis.